de beste. Van de beste. Shit. Hey, rustig, maar je bek stiller. What the fuck sta je hier met een t-shirt van Mac Miller? Best wel rare shit voor zijn venten verbergen. Maar één eerste vent zit hier in zijn nekje. En jij wordt klapstraten en al. Wel ik gewoon wie, ja, hier gaat er langzaam aan. Wow, terug maar op je voetpad en die smoethas. Je werkt in een bakkerie, ben komt die jampen in dat. Dat is een fucking fabriek. En weet u dat dat zit, ja? En te maak shit, ja. En weet heb je nee, ja, hij hangt. Daar zoekt die hem een hoop studentje. Toen drukt die drip, ja, in de overboord. En weet u dat dat zit, zand zin, les het overwoord. What the fuck, ja, ik snap het echt niet. Hier de jongen in de battle, nee, respect niet. Nee. Yo, Gio! Yo. Yes, nou met je wat druk, de hand van die wil 30 seconden, dat was. Ja, Duurt, hè? yo, ik zo'n een student en waar wil je meekomen naar mijn kotmatje? Dan maak ik heel je avond waar fucking zot. Maar ik zit die, de menno, je weet het zeker. Als je ermee staat, kom je gewoon onmiddellijk klaar, weet je waar? Ik vind die zotste kerel, wat zit je niet te zagen man? Je ziet gewoon een stom fucking kerel, die moet je verlagen dan. En je feest de hand nog met z'n oren, is dat dat kriegen, ben het vet, het is gewoon. Die kerel is weer feest te kriegen en die bleef battles en dat school georganiseerd. Maar ik heb die MC dat nog wel een lesje geleerd, of niet vindt, nee? De naam die dat toe alleen, de goede man die er was, heeft ook gezien, doet al beter van in de kleuterklas. Dus doe nog een leuk Fransie P, die zie je, en ik zie omdat je er niet bij ziet, die zie je van de straten. Maar aan het buiten gaan, dan bepaalt ze botten wel hoe laten. Shit, ja, trieste dat ik niet op begin. Wat gekus had geen reply verzin. What the fuck, wat is fucked up? En eerlijk, je batteria, heb je job op. We zijn een jobhopper, een stopdrukker. En weet u dat dat zit, ja, je moet naar mijn battles komen. Wanneer word je afgemaakt, ja, ik ken hier geen schroom. Zie dat symptoom, je ziet gewoon. Je loopt niet even stek, want anders is die al verloren. Yep. En ik blijf ook op je hoogte, want anders kun je nooit echt van doorstoten. Weet het, ik hoor het, vloeit. Voor de rest, what the fuck, het is fucking cool, je ziet er zo naar hier gekomen. Zo komt die cooler, want anders is hij niet. En weet u dat dat zei, ja, gedaan met die MC Gio. Niveau, ik nog niet gevonden. Maar niet voor u te testen, ja, ik vind er hier geen doekjes op. Zout heb de slakken, heb de makken, heb gepikt. Jep, ja, we zijn weer zwinnen met die shit, ja. Kent je het nog? Iedereen het is gedaan. Simpel. Punt. Man. Yo, alright. Yo, Ribbelore. Ja. Daar is. Hij moet een hand doen. Ik zeg het. Gewoon niet mee. Dat is hier warm. Ja, yo, verstand me vet. En de truc had je, ja geluk, en Merlin en in de buk. Snap je dat alles wat je gebruikt, en hier had ik gebruikt tegen mij. Je zegt dat ik dit is in, what the fuck is dat, ik kan dat echt niet slijten. Iedereen zegt dat in battles, kom ik origineel, motherfucker. Kunt je zeggen dat me echt wel niks meer scheelt, dat me verveelt, dat iedereen als dat zesde zegt. Kom anders op met een wage waterbar, dan kan me gewoon bolen. Je ziet niet als een vet, maar dan kun je zeggen dat je weer begint te zagen. Waarom dat niet vermaren, dat niet goed zijn afvallen, joh. Ja, ik ga niet weggaan, die bluff. Ik ga niet verstaan, het is gedaan met jou matje. Kan je niet verstaan? Of zet je nou voor je oren en is dat weggegaan? Weet je waar, je zit zelf in hem te studeren, dus wat de fuck is dat nu? Ja, ik ken een fabriek werken in de Volvo man. Ja, weet je wel, maar dat komt waarschijnlijk door de paffen van die vele jongens. Perkel. Zijn er nog Ribbelore zin? Zijn er nog een keer Ribbelore? Het is wel moeilijk, maar ja, nu momenteel niet uit. Wat dat mij betreft, ik zie ze wel nog altijd nog een keer wel doen. Derde ronde. Dus dat ja. Ja, ben je ervan op hoor. Derde ronde? Ja, de derde ronde. Wij zitten nog een derde ronde in de talen. Wat is dit man? We zitten nog een derde ronde op wat? Ja! Zie je! Derde ronde!
Het is niet dat je keer in de spiegel kijkt. Je ziet gewoon belachelijk geweest, de stomme klik. Maar je workshops heen, ik ken de workshops voor het leven. VVMA, match begonnen met het leven. Dat we konden is niet voorgeschreven. Nog zou wel in sterren schreven. Dat we hier nog gaan komen in die 7 leven. Maar de vader kan je nog van leven. En dan mogen ze klikken op hen, dan moet ik echt wat over van leven. Je ziet de domme was te vinden. Hij moet je kwam over mijn outfit. Maar zeggen, je outfit is niet echt altijd low vindt, weet je wel. Like die Logi, dat heeft tot zijn val gedoe. Maar wel 6 keer 6 is echt in de 6e ronde, jong. Weet je wel wat hij doet vindt, dus ik gewoon de domme was te gehad. Inderdaad, what the fuck zeg, en niet de ronde draad. Dan kan je ermee vastbinden en nooit meer weg laten gaan. Zodat je geen stomme paars met je trotten op zijn podium, joh. Yo! Jebla! Shit, ze wil nog er begin. Gewoon de weg omdat ik ons aan moet begin. Zo zit dan met die zin, is best wel fucked up. Die kerel is de straat, ja weet je met zijn kop gezweet. Wat wie VM als ik klikken dat taxi, hoe ze er allereerste optreden. Fuck! Het is echt wel belachelijk. We leggen een baan voor je dat hij pakt dat niet. What the fuck is hachelijk? En dan jezelf net, nu woont je in de stropstad, ja. En ons netten is erop gekust. Zo zit dat met die shit. Iedere keer ja, zie je hoe gaan met de bende ik. Zie me balanceren, pak de kans nog meer. Kom ik hier af, effectief rap en niet gewonnen weer. Hetzelfde zijn van, yo, dit is een beetje saai. Fuck, waar ze voor mijn haar? Amai. Ik sta hier al 4 jaar consistent. En je vindt, je ziet me kan incontinent. Yep. Broekskitter. En weet hoe dat zit, hoe spitten. Jebla! En dan moet je niet verwitten. Moet je niet verwitten. Rond met de micro. Yo! Zeg maar, dat is we zijn met Zit er eerst, merci als. Top, ja. Kijk, kort naar bonden weten dat ik zit en kies voor Gio en de rest heb ik op. Ik kies Sibrand. Ik weet niet. Gio en lekker street en zo, Sibrand en lekker zo, ja, wat dan, toen een aan. Allee, dank u wel. Ik kies vind je, Jill, I like your flow, freestyle de max. Maar op een duur zit je heel tijd in dat tempo. Dat mensen hinten voor de punchlines te verstaan soms. Dat is mijn opinion, dus super. Is gewoon publiek. Het was heel dope, maar uiteindelijk was er één die uitsprong en dat was Sibrand in de eerste ronde. Alright, that's clear.